Waardvereniging, de Visserij en Stichting Verantwoord Beheer IJsselmeer presenteren nu de plannen voor een 5 tot 10 kilometer lange fiskpassage. Die komt langs en terug de Aarsluitdijk en zorgt ervoor dat zout en zwierdwetter net bij en komen. Fisk kinderen wordt terug. In de vispassage, in de rivier eigenlijk, kan het water heen en weer bewegen. Dus op het moment dat het water aan de Waddenzeezijde dat het hoog water is, zal het water via de rivier richting IJsselmeer gaan stromen. En op het moment dat het getij richting laagwater gaat, zal het water juist de andere kant op gaan. Alle soorten vis kunnen de 24 uur daags terug in. Zo'n passage is uniek in de wereld. Het moet dan ook een internationaal voorbeeldproject worden. Troch het afsluiten van de IJsselmeer in 1932 kwam een eind aan de vismigratie. Een nieuwe vispassage kan daar wat aan. Omdat die vismigratie niet goed heeft plaats kunnen vinden en er wel gevist is, is er nu in de visstand, gaat niet goed in met Markermeer en het IJsselmeer. De paling is natuurlijk een soort die ook last heeft gehad van die migratie door die dijk heen. En de spiering, maar ook bot, is een vis die onder druk staat. De vispassage kost het zo'n 50 miljoen euro. De initiatiefnemers willen een beroep doen op het waardfonds. Kijk, uiteindelijk willen we een gezond IJsselmeersysteem waar vis is en waar ook ruimte kan zijn voor de visserij. Ja, dat proberen we te herstellen. En aan de andere kant biedt dit natuurlijk ook wel kansen voor de recreatie. Als vaardoel of om te kijken met een glaswand in de dijk hoe de vissen migreren. We kunnen wellicht een horeca organiseren waarbij je ook langs de glazen wand zit te eten en te kijken hoe de vis migreert. En excursies bijvoorbeeld. De belutsen provincies en gemeentes binnen positief voor de plannen. Het zou in 2015 uiteenzet worden kunnen bij de plande renovatie van de Aarsluitdijk.